Weet dat de verschillende regeringen alles op alles zullen zetten om u te ondersteunen op dit moeilijk moment. De federale regering heeft al het engagement genomen om de bestaande steunmaatregelen, om die te evalueren, om die te verlengen, om die te versterken waar nodig. Er zal extra steun komen zodat we iedereen kunnen helpen om deze moeilijke periode te overbruggen. We gaan niemand laten vallen. Zoals ik eerder al zei, er is een moment van solidariteit. Solidariteit met iedereen in de zorg. Solidariteit met alle families, alle patiënten die het vandaag bijzonder moeilijk hebben. Met mensen die vandaag vechten op leven of dood. Maar ook een moment van solidariteit met mensen die het vandaag bijzonder moeilijk gaan hebben op economisch vlak. We zullen dit te boven komen, maar we gaan dit alleen maar te boven komen als we elkaar steunen. Als we solidair zijn en als we solidair de maatregelen doorvoeren, ons houden aan de maatregelen, maar vooral die maatregelen volhouden, minstens de komende 4 à 6 weken. Het gaat enkel lukken als we allemaal doen wat nodig is om dit virus te overwinnen. Nous savons que ce virus représente d'ailleurs un coût économique très lourd. Ces mesures sont lourdes, certainement aussi sur le plan économique. Pour de très nombreuses personnes, elles signifient une nouvelle interruption de leur activité. Sachez que les différents gouvernements feront tout pour vous soutenir. Le gouvernement fédéral a déjà pris l'engagement aujourd'hui de prolonger, de renforcer, d'évaluer le nombre de mesures de soutien qui étaient déjà en vigueur, un soutien supplémentaire sera prévu pour que nous puissions aider tout le monde à surmonter cette période extrêmement difficile. Nous ne allons laisser personne sur le bord du chemin. Comme je l'ai dit, c'est un moment de solidarité. Un moment de solidarité avec tout le monde qui travaille dans les soins. Aussi un moment de solidarité pour toutes les personnes, tous les patients, toutes leurs familles qui passent aujourd'hui des moments très difficiles qui sont malheureusement souvent